Volgens mij heb je wat nieuws te vertellen. Ja, ik heb het nieuws te vertellen. Vertel eens. We hebben een nieuwe single uit. Daar ben ik hartstikke blij mee. Ja, hebben we hem. Het lied heet Voorbij. Nou, ik ben er hartstikke trots op. Eindelijk na 2 jaar om weer met een nieuwe single uit te komen. Het lied heet Voorbij. Dus het gaat over een relatie wie over is. Was het een zwaar verhaal of niet? Een zwaar verhaal. Ja, het is altijd een zwaar verhaal. Maar ik vind het een heerlijk lied om te zingen. En ik ga er vanavond, als het goed is, ga ik hem vanavond zingen ook hier. Oh, ik heb hem opgenomen in Nimikswoud in de studio. En Feli Boweller en Sebastian, die hebben hem geschreven voor me en de muziek gemaakt. De clip is, die gaat na het weekend gaat die online. En het is een hele mooie clip geworden. Ik ben er hartstikke trots op. Zijn jullie er nou lang mee bezig geweest met de clip? Nou, de clip zelf opnemen zijn we een dag mee bezig geweest. Alleen het monteren wat de jongens er nog gaan hebben. Ja, die hebben altijd even een paar dagen gewerkt nog. Maar het eindresultaat is allemaal super. Niet alleen de single komt uit, maar we zijn ook nog we gaan ook gewoon een hele cd gaan opnemen. En die komt, als het goed is die over een maand of 5 is die klaar. En dan hoop ik hem te kunnen laten horen. Ja goed, ik ben altijd fan geweest van René Vroger, maar ook van Tom Jones. Maar ja, het Nederlandse lied blijft mij natuurlijk wel aanspreken. En daar kan ik gewoon mijn gevoel lekker in kwijt. En dat blijven we ook nu doen, want het wordt weer een Nederlands album. Mensen die nou meer willen weten over jou, over jou Jeff, waar kunnen die het beste doen? Nou goed, of Facebook, Jeff en Vliet of de website Jeff en Vliet kunnen ze naartoe. En er zijn ook jouw singles te downloaden? Ja, die zijn ook te downloaden. Ja, die kun je bijna overal straks downloaden.